De commissaris van de Koning, Arno Brok, en de burgemeester van Noord-Friesland, Johannes Kramer, verjochten 16 september de officiële openingsceremonie van het nieuwe kennis- en informatiecentrum in Hegebeintem. Het centrum wie van 10 augustus al toegankelijk voor het publiek en had al heel wat bezoekers lutsen. Er is één archeologisch stuk wat er in het bijzonder uitspringt. We staan hier bij het stopstuk van het museum. De boorkern, die is 9 meter lang, krijgt zo heet wat de terp is. En die boorkern die vertelt eigenlijk het hele verhaal van de jaartelling 600 voor Christus tot 2015. Want toen is die boorkern eruit halen. En in die boorkern zit natuurlijk alle keer onderdelen die hier werd tentoongesteld binnen en werd de meesten kennis van nemen. Dus het is eigenlijk een beetje een reis door de terpentijd en de opbouw van de terp. Dat het centrum een meterslange boorkern had, is tegen uitzonderlijk te nemen. Dat is nergens. Normaal mag je dus in het cultureel erfgoed mag je het in Boarje nog iets in omspitten en doen. En dat mag je hier ook net. Maar we gaan een speciale teststemming krijgen voor onderzoek. De ene helft is in Utrecht voor onderzoek hier. En de andere helft is hier waar we omkwamen met ook de stukjes die daarin vonden binnen. Daarnaast is het uitzicht van het spiksplinternieuwe gebouw verbonden met het thema van het kennis- en informatiecentrum. Mensen die hier op visite komen, die joggen helemaal niet in terp en die joggen helemaal niet in Sjerken. Nou, wat is het wel? Dus als ze hier op een verdieping binnen, en dan hebben ze voortdaags het plaatsje erbij. En het nodigt hun terecht uit natuurlijk om in de Sjerken een kijkje te nemen.